Het beeld van de jonge soldaat bij het Indië-monument in het Rengerspark in Ljouwert is vredenacht volslijn vernield. Het is Saswiers Congère dat het net meer makken worden kan, nevens de stichting Indië-monument Friesland. Buurtbewoners hebben om 4 uur heen en nachts lawaai jet. De stichting gaat uit van vandalisme. Ik hoop dat het baldadigheid is. Dan kunnen ze zichzelf nou een koeltje in het boord stampen voor het verdriet. Dat ze al die nijbesteden van die 168 man die hier op het monument staan, aandienen. En net alleen die. Er zullen volle meer mensen zijn die het iets verschrikkelijks vinden. Maar verschrikkelijk vinden ze niks. Ze vinden verschrikkelijk dat het er stier en wat zien het net dienen. En waar de dienen, dat weet ik net. Ik heb bericht gekregen dat er een doffe knal weer van de morgen om 4 uur hier in het park. En toen had ze de bikaam laten, toen lucht weer, toen lag het beeld hier. Dus hoogstwaarschijnlijk had het ploffen laten. En te zien aan wat er van de fundering nog staat, denk ik ja. Maar waarom? En wie? Dikke vraagtekens zonder antwoord. In 2005 is het monument ook al eens vernield, maar doe kon het wel weer opknapt worden. Dit jaar wie het beeld nog helemaal restaureren. Extra pijnlijk is dat eind deze maanden de jaarlijkse Indië-betinking is in het Rengerspark. De politie is maar een onderzoek begonnen.